kotsen. Deze stortvloed aan woordenschat en overmatige kennis leidde zelfs halverwege de 20e eeuw tot het fenomeen de Haagse wandtegel. Wie kent ze niet? De groen-geel beschilderde porseleinen kleinoods die bij een beetje rijtjeshuis in de ultimate metropool van Nederland en omstreken de draagmuren opsiert. Deze wandtegels waren ook zo'n door in het oog van de gilde pottenbakkers in het trotse bezit van een sociale educatie uit de andere Haagse randgemeente, te weten Delft. Aangezien menig huishouden al jaren wordt geteisterd door witblauwe uitkermen van Likmerreed, was de Haagse wandtegel een heuse verademing.